Ja, ik moet even herstellen, hè, want volgens mij lijst niets op kop. Ja, maar ja, je kunt... het waait ook griezelig weer en ik ben zo blij met mijn eigen microfoontje. Ja, zeker, zeker. Dat ga ik helemaal zelf maken. Maar je shovel, het gaat er weer mooi aan tijd. Het gaat weer mooi scheefje. En hier aan de dik, dat zit je helemaal vol met meesken. Wil jij er even op, mevrouw? Hoi, ben jij hier voor het eerst? Ja, zeker. Ze is hier voor het eerst. Ja, en waar komen jullie weg? We komen uit Zwolle. Uit Zwolle. Wacht even, ja, wacht even. Ik moet die even weer inzoomen. Zo. Komst u uit Dalfsen? Ja. Nou, ben je van de Mooi Petit voortgaan? Dat kan ik niet verstaan. Ben je vanmorgen ook vroeg weggegaan? Nee, want we zijn hier op vakantie. Oh, en ben je hier op de camping? Ja, ja. In Heem. En wie ben jij? Ik ben Victor. Victor uit Dalfsen. Ik heb ook in Dalfsen gewerkt. Oké. Bij het bungalowpark, ken je dat? Ja. Ja, dat deed ik theater-dinner shows. Oké. Ken je dat? Maar dat geeft niet hoor, als je dat niet kent. Maar mag ik jou wat vragen? Wil jij voor mij zeggen in het Fries een noffelijke scootjedai? Een noffelijke scootjedai. Een noffelijke scootjedai. Dat hast al heel mooi ding. Nou, en in het Fries zeg je dan, tegen dank voor dit interview. En daar zei ze al, graag dien. Graag gedaan. Het gaat hartstikke goed. Praat maar gewoon Fries, het komt al heel goed. Hey, tegen dank Hesje. En daar ben de scootjes natuurlijk, hè. En het scootje van de halve maan, die nu ook richting de vaart wil gaan. Maar die zullen straks... Het is een mirakel. Het is een mirakel.